Vanmiddag waren de personeelsleden in Drachten informeerd over deze nieuwe reorganisatie. Eerder konden al 250 van de zo'n 150 banen bij de NDC verlen. Nu gaat het om dik 100. In januari wordt duidelijk wat er krijgt uit mat. Nou, ik denk dat flink wat mensen geschrokken zijn. En dat ze tegelijkertijd natuurlijk ook al enige tijd wisten dat het eraan zat te komen. En mensen weten ook wel dat er in hun sector wat speelt. Hè? Dat het op dit moment bij diverse dagbladen dat het daar moeilijk gaat. Dus helemaal verrast zullen mensen niet zijn. Maar het is natuurlijk altijd zorgelijk als het mogelijk jezelf betreft. Nu concurreren de Ljouwte kranten en het Fries Dagblad nog met elkaar. Maar het is goed mogelijk dat beide Friese titels van de NDC geerwerkjes zullen om banen uit te sparren. Als het een evenement is waar je het onderscheid wil maken tussen het Fries Dagblad en de Leeuwardenkrant, dan moet je dat doen. Bij sommige voetbalwedstrijden kan ik me voorstellen dat dat niet nodig is. En bij sommige andere voetbalwedstrijden kan ik het me juist weer voorstellen dat het wel zo is. Hield dit minder abonnees en legere advertentieinkomsten zwaar je al jaren van grote problemen bij de kranten. Jongeren lezen net meer van papier, maar digitaal. Ik het vak van journalist veroordeeld. De journalist als nieuwsdiscjockey. Waarbij die journalist de rol heeft van het verzamelen van informatie uit allerlei bronnen. En die dan uit zijn eigen positie verspreiden. En daarbij ook een mix van media en kanalen gebruikt. De journalist wordt altijd zien als de waakhond van de democratie. Maar omdat er heel iets minder hoen blaffen, nemen oren die er al oer. Dus ook gewoon particulieren doen verslag van allerlei gebeurtenissen. Door iets te schrijven op internet of een filmpje te maken met hun eigen telefoon. En de veelheid aan mensen die informatie verzamelt en ook uitzet, zorgt ook voor een soort democratie.